Hoe heet jij? Konja Mabo. Ik vind dit leuk. Me gusta Saki. Hoe laat is het? Quanto tint? Wat moet ik doen? Kiko mi mesta hasi. Heel erg bedankt. Masha dankie. Spreek je Nederlands? Bota papja Hollanders. Ik heb wat hulp nodig met dit. Mi mester un tiki. You dan sakusaki. Kan je me helpen? Bopo Udami. Ik heb je advies nodig. Mi mesta bokonzo. Kan je dit uitleggen? Bopo explica Saki. Ik begrijp dit niet. Mi nota comprende Saki. Ik ben het vergeten. Mia lubida. Waar is de wc? Onda e bañota. Hoeveel kost dit? Quanti Saki ta costa. Mijn naam is Mimi Namberta. Kan je wat langzamer praten? Bopper papja un tiki mas poco ko. Morgen ga ik naar het strand. Miami baila man. Het is heel warm buiten. Tahasi hopi calor pafo. Ik moet vandaag voor werken. Mi mester traha op. Ja we. Tot ziens. Dit is bus.